Souviens-toi de moi, le milieu. Herinnert u aan mij? Laten we applaudisseren voor de Heer God. Quand je dis que Dieu nous donne l'autorité et le pouvoir. Wanneer ik zeg dat God ons de autoriteit en de macht geeft. Toen Mozes geroepen was. Ondanks al de jaren dat hij daar was, 80 jaar. Om het volk van Israël te bevrijden. Met de roeping dat God hem had gegeven. God heeft hem verzekerd. Hij heeft hem een bagage gegeven. Hij was verbrijzeld. Want hij was iemand die vol woede zat. Hij was heel sluw. Hij is iemand die snel gaat vechten. Maar hij vocht met zijn lichaam. En nu zegt de Heer: je gaat niet meer een lichaam vechten. Geliefd in Christus. Wij kinderen van God. Wij vechten niet met ons lichaam. Niet met bloed. Maar geestelijk gezien. En daarom zegt Paulus: bewapen jezelf. Kleed je met bewapeningen van God. Je mond. Dat het voor de Heer zal zijn. Neem niet de bewapeningen van de wereld. Vecht niet met het lichaam. Ze weten dat je mondig bent. Ze weten dat je snel ruzie maakt. Ze weten dat je snel vecht. Nee. Vecht in de Heer. Bewapen jezelf met de bewapeningen van God. Want onze strijd, het is niet van het lichaam. Ik zal niet strijden met het lichaam. Maar de geest zal ik. 2 Kronieken 2:20. 2 Kronieken 20. Verset 20. De Bijbel zegt: confiez-vous à mes serviteurs. Komt, vertrouw op mijn dienaar. En jullie zullen slagen. Luister naar deze priesters, naar deze dienaar. Luister naar hen, wat ze zeggen. Geliefd in Christus. Ezekiel zegt tegen ons: God heeft ons daar gezet. Als bewakers. In het huis van de Heer. Een bewaker. Die is daar iedere keer aan het waken. Als er een dief aankomt, hij zal het zien. De bewakers, dat zijn wij. Als we de kinderen van God helpen, de Bijbel zegt, hun bloed, dan zal het op ons rusten. En wij, omdat wij jullie helpen, als jullie mij niet begrijpen en niet met God bewandelen en blijven maar in afgoderij bewandelen, jullie bloed zal niet op ons rusten, maar op jullie zelf. Halleluja. En dat is de roeping naar perfectie.
les injustes. God noemt ze onrechtvaardigen. Comme ça, on va juste. Om rechtvaardigen van hen te Les maken. imparfaits. De niet perfecte mensen. Pas comme ça, on va pas. Om hen perfect te maken. Amen. Amen. Zamba kuta na Pierre. God kwam tot Petrus. Pierre là qui arrive mutamu bulu. Petrus was iemand die best koppig en vol zonde was. Iemand die echt koppig was. Ongeloof. Was iemand die veel aan het vechten was. Veel woede. Hij was altijd aan het twijfelen. Maar God heeft hem recht gemaakt. Hij heeft hem voorbereid. En eerst heette hij geen Petrus. Hij heette Simon. Maar toen God hem recht heeft gemaakt, heeft hem Petrus gegeven. En op jou zal ik mijn gemeente bouwen. Zijn die Petrus in ons midden? Zijn die Petrus in ons midden? Zijn die Petrus in ons midden? Waar God zichzelf verheerlijkt. Amen. Malgré tout ça dans la vie à Pierre. Ondanks alles in het leven van Petrus. Mais Pierre était toujours dans le lengena. En Petrus was maar zoals hij was. Ook al werd Jezus aangehouden. Hij sneed de oor af. Mais Pierre a compris après. En Petrus begreep het heel laat. Achteraf pas dat Jezus sprak weer tot Petrus. Petrus, jij die zo trots op mij bent, je zult mij verloochenen. Geliefden, vele kinderen van God. God heeft ons geroepen om hen te helpen, maar ze verloochenen de Heer tot de dag van vandaag. Ze verloochenen. Op je manier van zijn, door je doen en laten. Je verloochent de Heer. Je bent ergens. Je weet dat het slecht is en je wilt het maar doen. En je verloochent de Heer. Je verloochent. En God ziet je. Je was zo trots. Ik zal niet stelen. Ik ga niet vermoorden. Ik ga niet schelden. Ik ga dit niet doen. En de Heer zegt, oh, gezweer. Ben je trots? Maar je komt ergens aan en je doet die dingen dat je zei dat je niet zou doen. Je verpest je toestand. Je geestelijke toestand. Het is aan het vernielen. Mensen die aan slechte dingen doen. De duivel. Ze zullen je leven controleren, manipuleren. Halleluja. Amen. Kijk naar onze toestand. Met deze dienst van de perfectie. Sur les étapes qui nous amènent vers la perfection. De stappen die ons brengen tot het perfectie. Je suis toujours dans les messages. Ik ben nog steeds in mijn dans l'introduction, pasteur. Ik ben niet meer in mijn inleiding. Dans notre PC. Ik ben aan het doorgaan. Alléluia. Amen. Étape vers la perfection. De stappen naar de perfectie. Il y a 7 étapes qui nous amènent vers la perfection. Er zijn 7 stappen. Je demande à l'église de se lever. Ik vraag aan de gemeente om op te staan ter eer van het woord van God. Il y a 7 étapes. Er zijn 7 stappen. L'étape Sambo. Er zijn er 7. Totangi epite à Pierre, 2 Pierre chapitre 2 Pierre chapitre 1. We zullen lezen in 2 Petrus hoofdstuk 1. Le verset 3. Vers 3. Jusqu'à verset 7. Tot en met 7. Nous lisons la parole de Dieu. 2 Pierre chapitre 1 verset 3 à 7. Comme sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété, au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa propre vertu. Passez, pardon. Tot souligner, hein? Laten we onderstrepen de stappen. Nous relisons 2 Pierre chapitre 1 du verset 3 à 7. 2 Petrus 1. Comme sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété. Souligner piété. Première étape. De eerste stap. Au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre. Souligner deuxième étape, connaissance. De tweede stap is kennis. Et par sa vertu. Troisième étape, vertu. Lesquels nous assurent de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses,
afin que par elle, vous deveniez participants de la nature divine, enfuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. À cause de cela même, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu, à la vertu la science, à la science la tempérance, à la tempérance la patience, à la patience la piété, à la piété l'amour fraternel, à l'amour fraternel la charité. Amen. Papa Samuel, dans la version là, il y a 8 secondes. Cette étape. Er zijn 7 stappen. Tous la piété, tous la piété, tous la patience, Reinheid, geduld, tous la connaissance, kennis, et puis tous la vertu, et puis tous la amour, bekering, liefde, amour fraternel. liefde voor de naaste. 7 étapes. 7 Oh yo, tous la amour. die we hebben. Papa Nelito, vous savez dans un métal à Lingala. Au Controle nom de Jésus-Christ. in de naam van Jezus. Oui, Pierre a retenu sur 7 étapes En Petrus laat ons 7 stappen qui nous amènent vers la perfection. die ons brengt tot de perfectie. Première étape, De eerste comment dan. il va la piété. Het is een reinheid. La piété, la façon que tu dois vivre en Zambé. De manier waarop je tegenover de Heer kan komen. Hoe je met God kunt bewandelen. Je moet rein zijn. La connaissance, deuxième étape. De kennis. Bien aimé, vous connaîtrez la vérité. Jullie zullen de waarheid kennen. Et la vérité vous affranchira. En het zal jullie verlichten. Connaissance. Kennis. Om de dingen van God te weten. Het woord van God te weten. Les peuples sont péris. De mensen gaan dood door gebrek aan kennis. Heel veel mensen raken verloren. Vele mensen bewandelen slechte dingen. Ze hebben geen kennis in zich. Ze weten wat het verschil is tussen goed en slecht. Iemand moet de kennis gaan. Het komt niet zomaar. Het is het woord van God. Je moet het woord van God leren en begrijpen wat hij bedoelt. Je moet het lezen. Wanneer je het woord mediteert, dan zul je kennis krijgen. Een geestelijke kennis is het woord van God. Tu ne peux pas vivre sans la parole. Je kunt niet leven zonder het woord. Ons leven is het woord. La parole c'est Dieu. Het woord is God. Hij heeft alles gezet in zijn woord. La parole c'est l'image de Christ. Het is de imago of het beeld van Christus. La parole c'est l'eau qui est pure. Het is het reine water. Iemand zal niet alleen van brood kunnen leven, maar door het woord van de Heer. Tu ne peux pas vivre du pain seulement. Je kunt niet alleen van brood leven. Il faut qu'il y ait la parole. Het moet ook woord zijn. Tu ne peux pas avoir la parole Je kunt niet het woord sans avoir la hebben connaissance. zonder kennis te hebben. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefd in Christus. Velen raken verloren, want ze hebben geen kennis. Aan het eind, mijn volk, ze zullen kennis krijgen. God die jou geroepen heeft, zal u helpen om kennis te krijgen. En daarom moeten we veel de Bijbel lezen. Want toen God toen hij Joshua de missie had gegeven om de kinderen van Israël mee te nemen tot aan Canaan. Hij heeft alles tot Joshua gegeven. Hij heeft hem ook kennis gegeven. En hij zei tegen Joshua, chapitre 1, verset 8. 1:8. Voilà connaissance à Josué qui est qui. Waar de kennis van Joshua vandaan. Avec Josué. Hij zegt Joshua, livre de la loi. Dat deze boek van de wet niet ver weg van je mond, maar mediteer dag en nacht. Afin que tu réussisses. Zodat je zult slagen. Zodat je zult slagen. En alles wat je zult doen. Om te slagen. Om te slagen. Zodat je leven goed is. Om dat te gaan en gaan. Dat je maar boven staat. Geheim daarvan is het mediteren van het woord van God. Amen. Amen. Wanneer het mediteert, God opent jou, geeft jou kennis. Tu vas connaître la vérité. En je zult de kennis en de waarheid kennen. En die kennis en de waarheid kennen. En die waarheid, het zal je bevrijden. Het zal je bevrijden. Amen. Is iemand hier die al bevrijd is?
parole, als er geen woord is, la connaissance ne vient pas. dan zullen er geen kennis komen. S'il n'y a pas les hommes de Dieu qui prêchent, Als er geen dienaren van God zijn die tu prediken, n'arriveras même pas à avoir la connaissance. dan zal je misschien geen kennis kunnen krijgen. Il y a des hommes de Dieu, Er zijn dienaren van God, il y a la parole, er is een woord, mais toi maintenant, en jij zelf, yokango, luister ernaar. méditer. Mediteer. Quand Joshua comprend, Toen Joshua dit begreep, Makamboyo, dit begreep, c'est ça en pratique. hij zette het in C'est daden. ça qui a fait que Josué a comme vers la Canaan. En daarom is hij tot aan Canaan kunnen komen. En dat hij alles had overwonnen. Oké, troisième étape. En de derde stap. S'avertir. Vertir. Zich bekommeren. Et dans les capacités, hein. Zich capaciteit hebben. Maar Grec va bien au classico. De Grieken zeggen klassico. C'est la capacité donnée. Het gegeven capaciteit. C'est une capacité divine. Een goddelijke capaciteit. Iedereen is geroepen om te prediken. Iedereen heeft een mandaat of bevoegdheid gekregen om te prediken. Heb je die capaciteit? Heb je die capaciteit? Velen raken de weg kwijt. Parce qu'il y a des faux docteurs. Want er zijn valse. Il y a des faux enseignants. Zijn valse onderwijzingen. Il y a des faux enseignements. Zijn valse onderwijzingen. Il faut que tu poses la capacité. Je moet je capaciteit krijgen. Om het goede nieuws te verkondigen. La capacité. Capaciteit. Ne vient pas de moi. Komt niet van mij. Ne vient pas de toi. Komt niet van jou. Toute capacité. Niet alle capaciteit. Deze capaciteit komt van God. Met de manier waarop ik tot God kom. De Heer gebruikt mij machtig. Ik begon eerst met melk. En toen begon ik pap te eten. En toen begon ik met vlees. En mijn volwassenheid. Het begint alleen maar verder en verder te komen. Halleluja. En wanneer God mijn missie stuurt, dan kan ik goed mijn missie volbrengen. Zal ik niks vrezen. En daarom heeft God alle capaciteit aan Apollos gegeven. Hij heeft aan Apollos gegeven. En hij heeft het ook de capaciteit gegeven. Et Dieu a dit à Paul. En hij zei tegen Paulus. Paul, allez à Rome. Ga naar Rome. Ne te tais pas. Wees niet stil. Vrees niks. Verkondig het goed. Hij vreesde niks. Want in hem was de capaciteit. God was met hem. Si tu n'as pas la capacité, als je de capaciteiten niet hebt, dan zul je schamen. Je zult verlegen zijn, bang, angstig. Je kunt je leer niet verdedigen. Geliefd in Christus. Oké, donc la quatrième. We gaan naar de vierde. Maîtrise de soi. Het zelfbeheersing. Maîtrise de soi. Zelfbeheersing. C'est quoi maîtrise de soi? Wat is een zelfbeheersing? Maîtrise de soi. Zelfbeheersing. Het is geestelijk, komt geestelijk en ook lichamelijk. Wanneer ze je een mandaat geven of bevoegdheid, moet je weten wat je zegt. Want je kunt zomaar mensen je kunt veel mensen uit de gemeente krijgen. Want je hebt geen zelfbeheersing. Het is al een gevaar. Amen. Lichamelijk gezien heb je geen zelfbeheersing. Als er iets komt en dan meteen ontvlam je. Moeders hebben zelfbeheersing. Geestelijk, lichamelijk, alle situaties die kunnen komen. En daarom zeg ik vader Thierry iedere keer. Als er iets is, hij komt eerst even praten. Wees even rustig. Laten we even zelfbeheersing hebben. Het gaat voorbij. God heeft hem deze capaciteit gegeven. Geliefd in Christus. Maakt niet uit hoe groot deze probleem is. Ga niet gehaastig. Zelfbeheersing. Geduld. Rustig. Geen spanning. Amen. Halleluja. Amen. Nee, rustig. Amen. En heel veel mensen zijn in depressie of hebben burn-out. En ze zijn niet te controleren, niet te beheersen. En er komt iets en meteen ontvlamt. En heel veel huwelijken zijn zo kapot gegaan
Gebrek aan zelfbeheersing. Heel veel kerken zijn ook gesloten op ons rijden. Iets kleins. En dan komt er verwarring. Hé, wie denk je dat je bent? Ja, denk je dat je mee bang kunt maken? Nee. Zelfbeheersing. Spiritueel en fysiek. Fysiek, maar ook spiritueel gezien. Wanneer we het woord verkondigen, dienaren van ons, dat we zelfbeheersing hebben. Dat zijn de stappen naar de perfectie. 5. Dus die stappen. Dat is ook een van de vruchten van het geest. Moeder Mami is daarachter. Moeder Mami. We applaudisseren voor de Heer God. Zij staat voor de 9 vruchten van de geest. De vruchten van de geest. Dat bevindt zich niet in geest, maar in de persoon. Hebben we het lichaam, hebben we ziel, hebben we de geest. En de gaven van de Heilige Geest bevindt zich in het geest. En de vruchten van de geest zit in het ziel. Ik heb een zelfbeheersing. Ik ben geduldig. Halleluja. Donc maîtrise de soi. De zelfbeheersing. Een van de vruchten van het geest. Mama, oh, mama, boy, nee. Jesus Christ. Maîtrise de soi est dans la fruit de l'esprit. Om te weten of dat in de vruchten van het geest is. Het bevindt zich in ons ziel. Een ziel dat slecht is. Het is een ziel dat kapot gaat. God wil dat je ziel gered wordt. Weet je ziel voor te bereiden. Heb de beheersing daarvan. We hebben geduld. Dat is ook een van de vruchten van het geest. Geduld. Wees geduldig. Het is een geestelijke kracht die ons drijft om doorzetters te zijn. Dat wij iedere keer doorzetten. Dat we geduldig zijn. Maakt niet uit hoe erg het is. Rustig. Een probleem in de familie. Rustig. Laten we even samenkomen met goed maken. En dat is hoe God wil dat we zijn. Wanneer je ziet er is geen rust in een huwelijk, dan zal het binnenkomen. In een gemeente, dan zal het komen hierdoor. Dat is geduld. En de 6e. L'amitié fraternelle. De familie, het liefde hebben voor elkaar. Samen. Dus wij met elkaar. Dat we liefde tonen aan elkaar. Als we echt willen erkend worden als kinderen van God. Als we echt elkaar lief zullen hebben. Zullen we de glorie van de Heer zien. We kennen dat lied. Maar waarom hou je niet van de naaste? En je doet hem kwaad. Hou van je naaste met geheel je hart. In het Nederlands zeggen ze. Of niet, praat achter mij. Je hoeft niet achter mijn rug om te praten. Achter iemands rug op praten. Laten we samenkomen en praten. Dat is de liefde. Gesust, gepraat. Het is niet goed. Het zal voorkomen dat je de hemel misloopt. Het zal ervoor zorgen dat je de hemel misloopt. Laten we ons hart bereiden. Want de koning moet daarin zetten. Zodat hij zijn zalving daarop zal leggen. Het is heel belangrijk. L'amour. Liefde. Al deze dingen bevinden zich in de vruchten van het geest. Wanneer God je roept, hij geeft je al deze dingen. God zei, huil niet om mij, maar wees betreurig voor jezelf en jullie kinderen.
Kijk eens naar jezelf. Hou van elkaar. Verblijf in liefde. Jean chapitre 15, verset 12 à 13. Als we lezen in Johannes 15, 12, 13. God spreekt daar over liefde. Galates chapitre 5. Galaten 5. Verset 19. Vanaf 19 verset 22. tot 22. God heeft daarover en heeft ook over goede dingen. Het slechte moeten we verlaten. Het goede, de vruchten van het geest. En daar moeten we in verblijven. En hij zegt, mensen die ontucht plegen, mensen die slechte doen, alle mensen die slechte doen, ze zullen het koninkrijk van de hemel niet binnentreden. Maar zij die in geduld zullen bewandelen, liefde, de liefde voor elkaar, met die vruchten van het geest, zij zullen de koninkrijk van de hemel binnentreden. Amen. Ga verder. Ik wil één ding tegen ons zeggen. Luc chapitre 10. Ga lezen in Lucas 10. Verset 25 à 37. 35 tot en met 37. Luc chapitre 10, verset 25 à 37. Lucas 10. Het is niet hoogmoedig en het zoekt geen dingen voor zijn eigen bestwil. Het vergeeft. Het zoekt niet de dingen voor zichzelf, zijn eigen verlangen. Vergeeft, geeft en liefde. Doet heel veel dingen. Lucas 10. Luc 10, 25 à 37, c'est ça? 25 à 37. 25 à 37, hein? Ok, un docteur de la loi se leva et dit à Jésus, pour l'éprouver, Maître, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Jésus lui dit, qu'est-il écrit dans la loi? Qui lis-tu? Il répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ta pensée, et ton prochain comme toi-même. Tu as bien répondu, lui dit Jésus. Fais cela et tu vivras. Mais lui, voulant se justifier, dit à Jésus, et qui est mon prochain? Jésus reprit la parole et dit, un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Il tomba au milieu des brigands qui le dépouillèrent, le chargèrent de coups et s'en allèrent le laissant à demi-mort. Un sacrificateur qui par hasard descendait par le même chemin, ayant vu cet homme, passa outre. Un lévite qui arriva aussi dans ces lieux, l'ayant vu, passa outre. Mais un samaritain qui voyageait, étant venu là, fit ému de compassion lorsqu'il le vit. Il s'approcha et bandant ses plaies, en y versant de l'huile et du vin, puis il le mit sur sa propre monture, le conduisit à une hôtellerie et prit soin de lui. Le lendemain, il tira 2 deniers, les donna à l'hôte et dit, aie soin de lui, et ce que tu dépenseras de plus, je te le rendrai à mon retour. Lequel de ces 3 te semble avoir été le prochain de celui qui était tombé au milieu des brigands? C'est celui qui a exercé la miséricorde envers lui, répondit le docteur de la loi. Et Jésus lui dit, va, et toi, fais de même. Parole de l'Éternel. Amen. Nous acclamons très fort pour le Seigneur. Nous parlons sur l'amour fraternel. L'amour prochain. Voor de naaste. Ze laten 4 categorieën van mensen zien. D'abord le brigand, on va bêtaquiller. De persoon die geslagen was. Le docteur de la loi. Ze laten ons de priester zien. Le levite. Laat ons de leviet zien. Le sacrificateur. En de priester. Levite en sacrificateur. De priester en de leviet zijn jij en ik van mij. Wij zeggen Heer, Heer, Heer. Wij die nu bidden. Wij gaan in dimensies van gebed. Docteur de la loi.
En de wethouder, de predikant, hij zei, wat kan ik doen om het koninkrijk van de hemel binnen te kunnen treden? Toen die persoon geslagen was, de priester kwam er. Hij kijkt naar die persoon. Hij moest bidden en hem helpen. Hij liet hem achter. Leviti kwam daar ook. Ze prijzen de Heer. En daarom zegt de Bijbel, niet iedereen die zegt Heer, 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 zullen de hemel binnentreden. Maar zij die de wil van God doen. Wat is de wil van God? Heb je naaste lief. Heb je naaste lief. Heb een liefde voor elkaar. God roept je niet zodat je een vijand bent van je naaste. Halleluja. Ze hebben die persoon niet geholpen. Maar een Samaritaanse vrouw, een zondaar, die kwam. Een zondaars. De redding bevindt zich in genade. De mensen die wij als niets nutten zien, niets, dat zijn misschien de mensen die op zullen staan herrijzen. De liefde die dekt alles. Wij in de gemeente moeten liefde hebben. Liefde met werking, daden. En Jezus zei, wie was die goede persoon? Dat was de laatste die olie goot. Die de persoon heeft geholpen. Die persoon, daar was God bij. En hij zei tegen de Bijbelgeleerden, als je zo gaat doen, zul je gered worden. En je zult de koninkrijk van de hemel binnentreden. Er is nog een verbond met de perfectie. Er is een verbintenis. Dus de liefde voor elkaar. Die je hebt. Deel met de ander. Jij behoudt voor jezelf. Je hebt geen liefde om te delen met elkaar. We moeten delen met elkaar. Matthäus 19. Vers 16. Tot 21. Tot en met 21. Om de koninkrijk van de hemel binnen te treden. Doe zoals de goede Samaritaan had gedaan. En je zult zien dat de koninkrijk van de hemel je gegeven wordt. En luister naar deze vers. Papa Samuel. Vous appelez? Matthieu 19, à partir du verset 16 jusqu'à 5 versets. J'ai lu la parole du Seigneur. Et voici un homme s'approchant et dit à Jésus, mon bon maître, que dois-je faire de bon pour avoir la vie éternelle? Il lui répondit, pourquoi m'appelles-tu bon? Il n'y a qu'un seul bon, c'est Dieu. Si tu veux entrer dans la vie, observez les commandements, lesquels, lui dit-il. Et Jésus répondit, tu ne t'ignoreras point. Tout ça c'est de l'eau, hein? Tu ne commettras point d'adultère. Voilà. Tu ne déroberas point. Tu ne diras point de faux témoignages au nom de ton père et ta mère. Et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Le jeune homme lui dit, j'ai observé toutes ces choses. Que me manque-t-il encore? Jésus lui dit, si tu veux être parfait, va, vends ce que tu possèdes et donne-le aux pauvres et tu auras un trésor dans le ciel. Parole éternelle. Amen. Nous acclamons très fort pour le Seigneur. Ce qu'on dit, on va la parfait. Als je volmaakt wil zijn. Oui, ik doe geen kwade dingen. Ik ben geen zondaar. Ik stil niet. Tout ça sont des lois. Dat zijn wetten. C'est pour cela la loi est venue de Moïse. En daarom de wetten zijn gekomen van Mozes.
En genade is gekomen van Jezus. Mais, muto oyo alobi oyo, Bible alobi ke vend tes casas oyo nous sommes en pesa pas pauvre. Verkoop alles wat je hebt als bezit en geef het aan de armen. C'est ça l'amour de partage. Dat is liefde hebben om te delen. Maar die kost kana malade. Je doet al goed. Er komt één ding tekort. Er komt één ding tekort. Kabula bozina lo. Verdeel je bezit. Total batwana passe. Kijk naar de mensen die het moeilijk hebben. Wezen, mensen die het moeilijk hebben. Help hen. Het zijn een van de dingen die je brengt tot de perfectie. Als je dit zo doet, dan word je volmaakt. Voor de ogen van de Heer. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Laten we applaudisseren voor Jezus. We gaan nu naar een andere stap. 2 Rois chapitre 5. 2 Koningen 5. 2 Rois chapitre 5. 2 Koningen 5. We gaan een verhaal lezen die ons zal brengen tot gebed vandaag. Een verhaal van een persoon. 2 Koningen hoofdstuk 5. Premier verset 23, mais on va 5. We zullen, het is normaal 1 tot en met 23, maar we zullen tot en met 5 lezen. 2 Koningen hoofdstuk 5 vers 1 tot en met 5. Naaman, chef de l'armée du roi de Syrie. Maman, non 5 minutes ou 10 comme ça, côté la dimension. Naaman, chef de l'armée. Naaman, chef de l'armée du roi de Syrie, jouissait de la faveur de son maître et d'une grande considération, car c'était par lui que l'Éternel avait délivré les Syriens. Mais cet homme fort et vaillant était lépreux. Or les Syriens étaient sortis par troupes et ils avaient emmené captive une petite fille du pays d'Israël qui était au service de la femme de Naaman. Et elle dit à sa maîtresse, « Oh, si mon Seigneur était auprès du prophète qui est à Samarie, le prophète le guérirait de sa lèpre. » Naaman alla dire à son maître, « La jeune fille du pays d'Israël a parlé de telle et telle manière. » Et le roi de Syrie dit, « Va plutôt, rends-toi à Samarie et j'enverrai une lettre au roi d'Israël. » Il partit prenant avec lui 10 talents d'argent, 6000 cycles d'or et 10 vêtements de réchange. Il porta au roi d'Israël la lettre où il était dit, « Maintenant, quand cette lettre te sera parvenue, tu sauras que je t'envoie Naaman, mon serviteur, afin que tu le guérisses de sa lèpre. » Parole de l'Éternel. Amen. Nous acclamons très fort pour cela. Laten we applaudisseren voor de Heer Jezus. Avant de parler sur Naaman. Hier hebben we over Naaman. Naaman oyo avait infecté par la maladie à lèpre. Die lepra had. Malade à lèpre, qu'on a besoin d'aller le péché. Het is de zonde voor ons. Alors Naaman était encore mais Seigneur elle la purifier. En hij moest gereinigd worden. Zambé n'ingaka comme ça Naaman parfait. Hij wou hem perfect maken. Naaman avait la maladie à mapa. En hij had melaatse général nakati mboka ya Syrie. Hij was een van de krijgsmannen van Syrië. Maar de Bijbel zegt tegen ons. Hij was een profeet. Elisa. Hij was een persoon. Hij was een Hebreeën. In Israël. En ze hebben hem genomen in gevangenschap. En er was een poetsvrouw. Maar hij was een Israëliet. En die werkte bij Naaman. Die verhielp de vrouw van Naaman. En de Bijbel zegt. En dit kind. Toen die Naaman zag. Met lepra. Hij zei Naaman. Deze ziekte brengt alleen maar tot de dood. Geliefde christen. En lepra is de zonde. De zonde brengt tot de dood. Gezien de toestand van je gezondheid. Het moet niet een ziek zijn. Geestelijk gezien de toestand moet niet ziek zijn. Pas op met de zonde. Pas op met de dingen die jou de wereld verlaten. Naaman was geheel met melaats of lepra. Hij zat vol met lepra. En wat gebeurde bij Naaman? Dat de Israëliet. Hij zegt Naaman. De vrouw van Naaman zegt tegen de koning.
Als je naar hem toe gaat, die profeet, als hij voor jou bidt, zal hij genezen. Alléluia. Wij willen nu gaan bidden. Wij willen gaan bidden. Vele mensen zijn ziek. Je toestand is fysiek. Of het nou fysiek is, of het nou spiritueel is, of geestelijk. Amen. En God heeft een missie. En de roeping dat hij jou heeft gegeven. Hij wil jou bevrijden. Hij wil jou genezen. Met de ziekte die je hebt. Fysiek en spiritueel. Het is lepra. Zonde die jou vastzet. We hebben iemand die jou kan bevrijden. De Bijbel zegt dit. Het 3 soorten mensen. Naaman. La fille d'Israël. De Israëliet. Die lagen aan boetselos. Et puis troisième personne. En de derde persoon. Elisa. Il était à Samarie. Hij die in Samaria was. En die zich bevindt in Israël. En de Bijbel zegt, omdat dat meisje Elisa kent. Hij zei dit. Koning. Zeg tegen uw man. Laat hem naar Elisa gaan. En Naaman, toen hij dit hoorde, toen hij dit zei, hij zocht zijn koning. Zijn koning was ook vol met liefde. Nee, deze ziekte, omdat ik zoveel van jou had, laat me toch vertellen, laat me een brief sturen tot de koning van Israël. En die koning van Israël, zodat je daar naartoe kan en jou kunnen helpen. En Naaman was iemand die arrogant was of hoogmoedig. Hij was een groot persoon. Amen. Toen de tijd aanbrak, de dingen gingen naar de koning. Toen hij al deze hij was paniek. Ik wil geen probleem. De Syriërs waren valse mensen. Ze waren ook sterke mensen. In die tijd. En Israël wou het niet. De koning van Israël wou het niet. En Elia hoort. Wat gebeurt hier? Wat gebeurt hier? Wat gebeurt hier? Ik heb iets gehoord. Er is een generaal. En hij heeft de legermacht. Hij is een krijgsman. Ze willen hem hier naartoe sturen. En dat was het probleem waar hij was. Elisa zei, laat hem komen. En Naaman kwam tot Elisa. En je weet wat Naaman is gekomen. Elisa. C'est le type de Jésus-Christ. Het is het type van Jezus. Wij hebben het over de types. Elisa is een beeld van Jezus. Dat meisje, de Israëliet. Het zijn de dienaren van God. Dat zijn de dienaren van God. Il a prêché cette fille-là. Ze hebben gepredikt. Laat maar nemen dat het een man was. Les femmes peuvent défendre sur l'évangile. En de vrouwen kunnen ook evangelie verkondigen. Ook de mannen kunnen evangelie verkondigen. Het belangrijkste is dat we goede nieuws verkondigen. Laten we applaudisseren voor de Heer God. Verkondig het goede nieuws. Bevoegdheid is aan iedereen gegeven. Amen. Alors les 3 sortes de personnes. En die 3 soorten van mensen. Toen hij naar Elisa ging. Elisa zei, als je accepteert, gooi jezelf in de vraag van Jordaan. Waarom in de vraag van Jordaan? Waarom in het Jordaan? Waar is Jezus gedoopt? In de Jordaan. In het Jordaan. En Naaman zei, we hebben goede rivieren, meren. Als je daar gaat in het Jordaan, dan zul je gedaan. Ik zeg tegen ons, ga niet naar Israël om het Jordaan op te zoeken. Het woord van Jordaan is het woord van God. Het woord van God. Het is het woord. Het is het bron van water. Ik ging een keer naar een gemeente. Ze hebben mensen potjes water gegeven die van de Jordaan afkwam om te drinken. Ik zei nee. De pastor zei, laat het gaan. Het komt van de Jordaan. Maak het open. Waar Naaman was genezen. Waar Jezus is gedoopt. En maak het open.
En ze hadden iedereen gegeven. Ik ging voor mensen die voor een huwelijk. Ik was als getuige daar. Ik zei, de problemen die we onszelf veroorzaken. Wat overkomt mij hier? Wat kom ik hier zoeken? Geliefde, iedereen een klein flesje. En hij zei iets. En kijk, de mensen gaan doen door gebrek aan kennis. Geliefde in Christus, pas op. Deze wereld is kapot. Ze hebben het opengemaakt. En de pastor zei, oké, 1, 2, 3, we gaan drinken. En ik dacht, ze hebben me aangekeken. Ik begon even in te wrijven. Ik zei, ik ga het niet drinken hoor. Ik heb hem vastgehouden, ik zei, ik ga het niet drinken. Ze hebben opgedronken en een flesjes teruggegeven. En ze kwamen eerst nog eens met olie. De olie van Samaritaan. Die op de Samaritaan was gegoten. Hier is het. Drink het. Zalf het in. En dan hadden ze een symbool van de universele kerk. Ik zei, dat wordt vernield in de naam van Jezus Christus. Geliefde in Christus. En zijn niet die dingen. Het bron van water is het woord van God. Is het woord van God. Het woord van God moet je bevrijden. Jullie zullen de waarheid kennen. En hij zal jullie bevrijden. De ziekte dat je hebt. Je zult bevrijd worden. De ziekte dat je hebt. Je zult genezen worden. Het probleem dat je hebt. Zal oplossing krijgen. Kijk naar Jezus Messias. Elisa is Jezus niet. Ik laat jou Jezus zien. De Bijbel zegt. Ieder die tot Jezus komt. Ze zijn gered. Al hun last. Ze hebben oplossing voor gekregen. En daarom. De vrouw van 12 jaar die bloed verloor, komt tot Jezus om het aan te raken. En ze was gered. De redding bevindt zich niet in het water van Jordaan. Bevindt zich in Jezus Messias. Amen. Amen. Jésus-Christ qui a un mot. Jezus Christus heeft een woord. Bevrijding, de redder. Laten we opstaan in de tegenwoordigheid van Heer. We gaan bidden tot de Heer. We gaan bidden tot de Heer. Een beeld hebben gegeven. Kom maar naar voren. Hebben ze iets gegeven? Door gebrek aan kennis. Datgene dat vernielt je. Het roept je, bevordert je ziel. Het bevordert je ziel. Het is je ziel aan het terugvorderen. God wil je toestand helpen. De toestand van je leven moet bevrijd worden. De ziekte moet uit je leven. Je gewassen. Met water van de zon naar de kerk. Ze hebben je met bepaalde olie gezalfd. Ze hebben je dingen laten drinken dat niet drinkbaar zijn. Jezus wil je van de Heilige Geest laten drinken. De Heilige Geest gaat je leven helpen. Alleen Jezus heeft de kracht van bevrijding. Hij zal de gevangenen vrijmaken. Zijn die vastleggen, die zullen bevrijd worden. Ene ziekte heeft de macht over de Heer. Jezus zal je spiritueel gezien bevrijden. Hij gaat je fysiek bevrijden. Ik geef geen water van het Jordaan, maar ik geef je Jezus. Geloof in Jezus. Als er iemand is die een laatste maar doet, die een
boeken magique. De magische boeken heeft. Als hij presenteert au monde de l'Assemblée. Dat hij naar voren komt, we zullen bidden tot de Heer. Donc priez le Seigneur. Laten we bidden tot de Heer. Naar wie hebben ze jou gebracht? Als ze jou naar een tovenaar hebben gebracht en die heeft je leven vernield, kom tot de Heer. Als ze je hebben meegenomen aan mensen die aan magie en die is jou nu aan teruggevonden, kom tot de Heer. Mensen. Nous allons prier ensemble. Wij verheffen onze handen. Laten we dichter komen tot de aanwezigheid van de Heer. Merci, pasteur. Je kent je toestand. Je weet waar je naar binnen bent. Je weet wie jou daar naartoe heeft gebracht. Je weet wat je gegeten hebt. En die dingen die vernielen je leven. Je weet wat je gedronken hebt. Het vernielt je leven. Maar Jezus wil jou bevrijden. Jezus wil je bevrijden. Verhef je handen omhoog. Vraag de vergiffenis. Vraag de medelijden van Jezus. Zijn genade. Begin te belijden. Vraag vergiffenis van de Heer. Verhef je stem. Verhef je stem. Verhef je stem. Verhef je stem. Als we nederig zullen zijn voor de Heer, Hij zal naar ons luisteren. Begin te bidden bij je bed. Vraag de vergiffenis van de Heer. Dat de Heer een medelijden met jou zal hebben. Vraag de vergiffenis van de Heer. Wij zullen de hemel binnentreden. Maak jezelf nederig voor de Heer. Je hebt slecht bewandeld. Vraag de vergiffenis van de Heer. Raak Jezus. Die vrouw die 12 jaar lang bloed verloor. Zij was moe. En ze ging Jezus raken. En je zit zo lang in leed. Je toestand is niet meer goed. Kijk, ik geloof. Roep tot Jezus van het kruis. Kijk naar de werking van het kruis. Keer je ogen terug tot de Heer. Kijk naar Jezus Christus. Onze oplossing. Onze oplossing. De man van de wonderen. Man van genezing. Dat hij ons al genezen. Halleluja. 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 Halleluja.
Sukola,
Clovis. Oui. Tosepeli ozaki na biso 3 jours. Nzamba pambolo vraiment koleka tomoni olati déjà manteau seke ozozonga déjà. Tozaki no 3 jours to pambolami. Donc tozui yo pe émission ne fou d'esprit yo 2 jours samedi na lelo. Yango na ozandi kamba oloba papa. Na binzambe ka kumisama ya sa mettre à temps et circonstances. Koya ezaki na volonté na ekozonga pesa na volonté na. Amen. Toza en lokote to ko baxel ko na nzambo. Nzamba zo lokumu po ete honneur to salami. Eza pona lokumu ne po yepa lingeka esalamela ka bon. Amen. Donc voilà, que Dieu soit béni. Nzamba zo lokumu. Que Dieu soit béni. To sepeli pe en tout cas na moni Hollande ze yo Que Dieu soit béni. Ya solo. Na Dieu. Boko tenyo soto. Amen. Biso pe tosepela oyamba yo. Amen. Toyebi yo bandakala ata baza koto te mais balkama ba Amsterdam. Amen. Donc tango nyonso tozaka ya biso. Amen. Tosepela koyamba yo ozaka exemple. Fait Clovis, merci vraiment Nzamba pambolo. Continuez ndenge wana po toza na tango ya pasi. Mais aux ana biso elongo. Amen. Zamba pambolo vraiment koleka azong sur ebele. Merci à pambola pe bino koleka. Merci. Voilà, ciao. Tot jullie aankomst. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Que j'ai supplié. Heb ik zo gebeden. Merci Seigneur Jésus. Dank u wel Jezus Christus. Amen. Que Dieu vous bénisse tous. God jullie zegenen. Allez dans la paix du Seigneur. Ga in de vrede van de Heer. Avec ton papa, on commence ici à tous. Sous quel mois prochain? We signaleren volgende maand. Le 30 avril. 30 april. Vendredi, samedi le 1er mai. Dimanche le 2 mai, nous avons une conférence sous ce séminaire avec notre cher apôtre Toine. Hebben we met ons apostel van de Teufel. Amen. Shalom pasteur. Oui, shalom maman diaconesse Mitita. Qui est na biso aussi là? Le 3e jour, hein? Donc c'est 3 jours, to bandaki vendredi, samedi, dimanche dès de l'autre aussi ici. Temi vient makasi pasteur, quand il voulait biso temi wana makasi peut-être temi et to kabule lelo. Temi mo kitoko. Oui, thème vraiment ezalaki l'état de la perfection. Pourquoi tu as état? Parce que l'état est symbolisé dans la mutu moko. Alors mutu ndenge ni yako kota na perfection. Donc pourquoi dans la perfection faut état na yo nan. État na yo nan ndenge ni. Donc perfection quand on a perfection donc parce que Christ est dans la perfection. Amen. Alors ezali appelle. Donc Dieu appelle tout le monde à la perfection. Alors ben habitué tout à la perfection. Donc alors ben a niamate, mais ben a mutu. Amen. Donc ainga comme ça état ya mutu malam parce que état batu mingi za mabe. Ko la mu comme ça état ya mutu za mabe, on comme ça malam. Amen. Donc na loba ki que la perfection izaka simplement être parfait. Les bossons ensemble. OK, Bible bi mutu mo tata parfait bossons ensemble. Voilà to koma kana nzela ya Yesu. Nzela na kolo Yesu. Amen, amen. Nzamba zwa lokumu. Donc surtout côté côté mususu to kedo ngi ko senga pe olympique c'est nécessaire. Oui. Pardon est nécessaire pardon la carte na lignée wana ya perfection. OK. Donc parce que on Nzamba même la perfection. Alors cela veut dire avoir réparé yo to ba ki na thème ya grec. Katatizo. Cela veut dire la réparation, réparer. Ou la réparer molimonayo elimonayo aminayo fait de la réparer donc si vous avez na mabena muninga c'est un pardon. Amen. Parce que nzamba bengi yo na mabe ou ya ko na malamu. Alors mabe kumema musu na malamu te. Amen, amen. C'est ça. Donc mabe etikala ka kota mabe. Donc et ozongi la ngote ko yana ngote na ngamba Yesu. Non ko yana ngote. Le côté ya Yesu ezaka malamu. Donc ce qui natali passer c'est que na soko komi mwana nzambe obota mi mbota masika. Donc ezaka na étape. Oui, ezana ba principe. Ezana ba étape à suivre. Zoma bota mi asika ka mbala moko to komi mwana na nzambe. Ezana ba principe na étape a kolanda. OK. Ndeni ya kotambola. Ya kobulisa. Ndeni ya kobulisa ma. Ndeni na kobanga nzambe. Ndeni na kozala na batu. Nyonso eza ba étape. Donc ndeko lobi na biso soki bato soko zo ka matei. Et pas batei to zo tanga Bible to zo yoka lelo banzambe. Tam so banda ko yiba. Balobi ke ko yiba eza mabe otiki déjà comprendre.
omoni yango déjà mabe otiki ntango so omoni ke kozala na kanda na moninga koyina eza mabe omitali mpe omoni nga na ndeko na nga po tositi tokanga na kanda na motu boye donc nayinaka yo ntango omoni yango déjà mabe omiyoki déjà mabe osengi bolimbisi mbala moko olongo de tapi wana mbala moko donc elingi elakisa ozomata donc soki totali kobulisama na mwana nzambe emataka kaka niveau. Amen. Voilà. Étape, niveau na niveau. Amen. Donc il y a mbala moko te mbala moko mi parfait. Non. Et prendra qu'à temps, ils ont temps. Malembe. Donc parfait, on dit soyez parfait, vous serez parfait. Donc présentez. Sur côté, parce que pas bien que sur côté, mbala moko comme parfait. Non, on a parfaité. Donc il faut étape. Si on a kokate nazokoka on a tika kate na kotika malem mais eloko na Yesu muta ko justifie on surtout wana na Yesu Masia eloko na Yesu parce que sans kolo Yesu okokoka te. Amen. Nzamba zo lokumu sali lo dimension étape. Amen. C'est van stap tot stap. Oké, mbala moko te. Je gaat niet in één keer. Nee, je moet vanaf het begin beginnen. Wanneer een kind geboren is, wanneer hij nog baby is, dus hij krijgt ook eten van baby. Tot wanneer de persoon gaat groeien en tot wanneer hij volwassen wordt. Dus dit is een stap die ons naar volwassenheid gaat brengen. Wanneer u al de kennis heeft van goed en slecht, dat wil zeggen dat wat het slecht was, dan zal ik het niet meer doen. Ceux qui sont battus comme la Christ Jésus. Zoals de Bijbel zegt dat degenen die in Christus nu zijn, comme une nouvelle créature. Zijn nu een nieuwe schepping. En de dingen van het verleden zijn voorbij gegaan, zijn nu vergeten, die bestaan niet meer. En de nieuwe dingen moeten komen. Amen. Nzamba zolo comme to sevili viva pasteur. To pambola mi ami nzabe susu apambola onze pastor zegenen. Mama, moni na golbero como boye. Ik wil iets zeggen, mama. Moses. Pour perfectionner ye. Om perfect te worden. Ça 20 ans. Hij heeft 120 jaar gedaan. Donc ministère, de bediening. Die wij van de Heer hebben gekregen. De perfectie komt niet in één keer. De Bijbel zegt. Jezus is 33 jaar gedaan. Maar 30 jaar was hij nog steeds in voorbereiding. En de 3 jaar waren voor de bediening. Alors il a tout subi. Dus hij heeft alles meegemaakt. Hij was niet iemand van de zonde, maar hij had een lichaam zoals die van ons. Om ook de zonde mee te maken. Maar Jezus heeft het overwonnen. In 33 jaar. Jezus heeft alles overwonnen. Er is alleen maar één persoon die gewonnen heeft, die de perfectie heeft bereikt, die heeft het tot het einde gekomen. Alleen Jezus. Daarom heeft God hem opgeheffen. Hij heeft hem opgeheffen boven alles, boven alle namen. Alors Jezus zei dat wij zijn voorbeeld moeten volgen. Apostel Paulus zei Philippiens chapitre 3 in Filippenzen 3 verset 12 à 14 vers 12 tot 14. Moi je sais. Ik weet het. Ik probeer alleen maar. Ik probeer te gaan. Ik probeer te rennen. Maar het lukt mij nog niet. Ik heb de perfectie nog niet bereikt, maar ik ben aan het proberen om te gaan. Objectif. Tot in mijn doel. Om te kunnen bereiken deze roeping, deze hemelse roeping. Niemand kan zeggen werkelijk zo, zuster is heel belangrijk. Zelf te kunnen nederen. Iedere moment, want we weten niet wanneer je zal terugkomen. Iedere keer, ieder moment wanneer wij bezig zijn met God. Ondanks dat wij nog niet zijn, dat wij nog niet op het punt zijn. Want de kerk die het lichaam van Christus is, het zal opgenomen worden. Wanneer wij de perfectie zullen bereiken.
Iemand die niet was bij de apostelen. Pas chez les prophètes. En niet bij de profeten. Mais qui était en Jésus-Christ. Maar de personen die met Jezus C'est was. par là où l'Église sera enlevée. En dan pas zal de kerk opgenomen worden. Amen. Zamba zolo mon papa. De Heer geprezen zijn. Papa pastor Zamba pambola yo. Mogen de Heer ons pambola pepenzai ya mingi. Zamba sali vema ya ebele na nzela na yo. Zamba pambola pe susu koleka na kombo na Yesu. Tous allés ensemble. Tous au ensemble. Blijven samen. Zambe asunga biso. Mogen God ons helpen. Na kupusa na pai na Zambe. In zijn dichterbijheid Zambe komen. akubulisa biso. En God zal ons na denzela. Er zijn twee wegen. Selon Deutéronome chapitre 28. Volgens Deuteronome 28. Nzela mala, nzela mabe. Een slechte Mutu weg. yemoko. De persoon Aluka zelf nzela kolanda. moet de weg Sola nzela zal kiezen. ufeti landela. Nzela ya Nzambe. Moet volgen de weg van God. Nzela Nzambe ou nzela Satan? De weg van de redding moet u volgen. Dus u heeft twee wegen. Ok, tambo tuyangalele tutondele. Obrigado também, né? Obrigada, mas Merci. dankjewel. Ja. Merci maman. Kula za lokumu. Interprete. Bom trabalho. Amen. Continuação assim. Amen. Na caminho. Amen. Continua também com a pastor. Amen. Tem bom pai. Amen. Sempre está de lado. Amen. Muito bem, tchau, Ciao, merci pasteur, merci maman Marie, merci. Aleki génial, Nzamba pambola. Merci. Kola pambola ba Nzambe bana Nzambe nyonso la béni au nom de Jésus. Nzamba mona bi la restaurer. Restaurer. Awa za problème. Nzamba pesa bino solution. Degene die problemen hebben, mogen God jullie herstellen. Bible in Jean chapitre 16. De Bijbel zegt in verset 20. 16, 20. Dat u gehaald Saint-Esprit. Mogen de Heer nog de blijdschap van de Heilige Geest in uw leven brengen, in uw problemen, in uw situatie, in de naam van Jezus. Mogen uw ziekte genezen worden. In de naam van Jezus Christus. Mogen de Heer van de hemel jullie allemaal zegenen. En jullie familie allemaal vrede geven. In de naam van Jezus. Hier is onze pastor Rofi. Mogen God ons allemaal zegenen. Merci. Dank u wel. Mwasi ya malonga zalinde likambo ko uta na Nzambe.